de Weegschaal mensen. Dit is de maand van december 2016, de laatste maand van het jaar 2016. En niet vergeten om te delen deze video's. Bedankt voor je steuns en je likes en je shares. Als ik bekijk de maand, het is de watermaand, het is de laatste maand, dus je hebt de vibration van de gehangde man en dit is fantastisch, omdat iedereen komt tot rust in deze maand. Je begint de maand met de zodiac energy van de fire en je eindigt de maand met die energy van de harde. De nummer in de maand, het woord en nummer 3. En voor jullie, het is de 3 ook. Dus je moet even harmony en balance in je leven even meenemen. En als we bekijken de kleur, het is aqua. En als wij even bekijken wat is het cosmic energy. Het cosmic energy is de harde. Dus daar kan je jezelf grounden. En je bent een luchtpersoon. En je vibrate in de maand van water. Maar ook met de vuur en de harde energy. Dus het is geen fijne maand voor jullie. Het is meer een maand van uitgerust voor jullie Weegschaal mensen. Als we bekijken de eerste week, hebben wij de energy vibration van de harde en je vibrate met de energy van de hurt. En als wij bekijken, de hurt komt met de energie van vuur. Dus daar is heel veel reiniging in deze week en dat is best wel fantastisch. En die energie voor jullie Weegschaal mensen in de eerste weken, het is beoordelen. En als we krijgen die energie van beoordelen in deze week, het is eigenlijk goed beoordelen van wekens doordat je vibrate in een week waar de harde, the world is. En dat is een eind van een cycle en de beginning van iets nieuws. Dus dit is fantastisch. Als we bekijken de tweede week van juli, hebben jullie mee te maken met de lucht energy. En dit is fantastisch. De tweede weken voor jullie zijn de beste week in de maand. Oké. En wat heb je mee te maken? Je hebt mee te maken met de lucht energy, de zot. En dit is fantastisch, want je bent op plan om op een nieuwe weg in te slagen en iets anders in je leven, een nieuwe pad op te gaan. En hierbij in de tweede week voor jullie Weegschaal mensen heeft je de energie te maken met de nacht van de redder van de wands. En de redder van de wands is in reverse. Dus wat dat betekent is dat je bent niet zo vloed uit op zoek. Je neemt deze maand in gerust. En als je dat doet, dan ga je even voor jezelf een plan gaan opzetten. En daarbij ga je de nieuwe jaar in met een beter plan. En een beter weg uitgeslagen. En hier, dit is best wel fantastisch als de redder in de wands is omgekeerd. Dat betekent dat je bent niet echt met ambitie op weg, maar je zit om een strategisch plan te maken. Als we bekijken de derde week, hebben wij die energy vibration van de harde en nog een harde element. En dit is fantastisch van wekens dat de energy van de Hierophant komt in. En dat betekent dat jullie als Weegschaal mensen heeft de energy vibration en jullie gaat echt wat karmatic situatie uitwerken met een groep van mensen, oké? En dit is jullie hebben de energy vibration te werken met de 2 van wands, de 2 van staven, de 2 van staven in de derde week. En dit is fantastisch van wekens dat je zit een plan op te stellen de week daarvoor en dan ga je even zien dat bepaalde kant, bepaalde door gaat voor je best wel open. Dus dit vind ik een fantastische energy in de derde weken voor jullie. Als we bekijken de vierde week, de week van kerst, prettige feestdagen iedereen. En je heeft mee te maken met de energy van de duivel. En dit is fantastisch van wekens doordat, ja, het is de week wanneer je gaat echt veel geld uitgeven. Je gaat feestje en dat soort dingen. En dat is de energy vibration wat de universe zien als de duivel. Dus ja, in de
de 4e week heb je mee te maken met de 7 van Pentacles. Dus dat is best wel goed voor de zakelijke mensen. Voor iedereen is het best wel goed. Omdat dat betekent dat die energy vibration van je financial abundance wordt even genezen. En binnenkort krijg je gewoon echt om te zien die financial verhogen in je privéleven. Vanwege doordat voor de zakelijke mensen is dat je zaken gaat goed komen. En voor de rest van de mensen, het is zoiets als ja, dit is gewoon fantastisch vanwege doordat we heeft gewoon die energy vibration uitgestuurd en gevraagd voor hulp. En je gaat best wel hulp krijgen. Dus je kerst wordt een fantastische kerst voor de mensen die daar zorgen over hebben. Als we bekijken de 5e en laatste week van het jaar 2016 hebben wij die energie van de nokkenvuur energy en dat is de sekwagen. En dit is fantastisch vanwege doordat deze energie komt jullie om even weg te brengen uit de situatie dat ze dat vibreert niet meer met je eigen vibration. Want als wij onszelf veranderen als mensen, dan hebben wij zoiets als, ja, bepaalde situatie hoort niet meer bij mij. En je maakt een beslissing om een einde daarachter te zetten. Maar het is fantastisch, want de sekwaken brengt je gewoon de 9 van Pentacles. En dat is gewoon heel veel. Je krijgt gewoon financial balance. En je krijgt gewoon geld van die hele jaar wat je zit aan te werken. En uiteindelijk ga je best wel zien een verhoging in je financiële situatie. En dat is altijd goed voor mensen. Als ik moet bekijken, de focus voor jullie Weegschaal mensen in de maand van december, het wordt de zon. De zon is zo fantastisch. Dat betekent door dat alle genadigheid, alle karmatische situaties dat je zit de hele jaar om aan te werken, de zon komt uit in deze maand. Dus je focus moet op gewoon dat vraagt de universe voor echt nieuwe kansen, alles, nieuwe energy vibration, nieuwe manier van denken en zo. En dat krijg je, want de zon staat over jullie. En ik ga het even zeggen, prettige feestdagen. En geniet hiervan. En ik spreek jullie in de maand van januari 2017. Als je wil, best wel. En de jaar 2017 jaarlezing, een persoonlijk jaarlezing. En deze jaarlezing kan je best wel bestellen op de website. En iedere maand voor 12 maanden, de hele jaar 2017, kan jij en zal je best een nieuwe e-mail krijgen met je jaarlezing. Dus als je 1 keer betaalt, dan iedere maand krijg je je totaal 12 jaar lezing. Ik ga zeggen, blijf eens even voor de algemene lezing. Welcome. This is de laatste laatste week van de december 2016 en het is de week nummer 52. Nou, ik wens jullie de allerbeste wensen en een prachtige jaarwisseling. En bedankt voor de terugkomst, de steun, de support. Delen deze video's en het is fantastisch. Niet vergeten, even kijk, als je hebt spullen dat je hebt niet voor een jaar gedragen of zo, geef ik even weg aan mensen. Omdat de laatste tijd hier in Nederland, er is veel mensen die hebben spullen nodig. Het is kerst niet vergeten om even wat om te geven. Het is een moeilijke tijd voor sommige mensen, dus deel even wat met andere mensen. Als ik kijk eens even verder, hebben wij die energy vibration van de orbs en we hebben de energy van de seraphim angels. En normaal, ik laat de kaart daar. De seraphim engels zijn fantastisch engels.
Als je bent een vrouw en je houdt gewoon van gerust rond jou, vraag altijd op de Seraphim Angels. En de engels van de Seraphim zal je gewoon steunen in deze tijd, oké? Het is een prachtige tijd om ze even binnen te riepen. Als we bekijken die energie van de goddesses, we hebben de energie van je manen. En zij is een Brazilian African goddesses. En zij grant je je winst, oké? Dus dat is deze goddess komt op op 31 december. En zij grant je gewoon een winst voor de nieuwjaar. So it says ze help je je winsten te manifesteren voor de nieuwe jaar. Dus dit is een fantastic goddess voor iedereen hier mee te werken met. Volgende energie dat ik heb, het is die energie van Lashim. En Lashim is ook een goddess. Lashim brengt financial abundance in je leven. Ze laat altijd de flow van financial abundance in je leven. Dat betekent dat je altijd geld in je leven. Zij brengt dat energie van je financiële situatie. Dus het is best wel leuk. Het is een Hindoe goddess. Het is eigenlijk een ascendance master. Dus gebruik Lashim in december, omdat zij is een heel goede goddess die ascendance master of goddess, hoe help jij? Omdat die energie van je winsten zal ze doorbrengen. Als we bekijken die andere energie, hebben wij die energie van de Archangel Metatron van de Atlantiënse engels. En hij is fantastisch. Je moet altijd, als je riep hem op, vraagt hem om de oranje ray, oranje en golden ray te flow door jou, oké? Dat is zo fantastisch. Je voelt jezelf zo lekker. En als jij heeft een winst, een miracle, een miraculous oplossing naar situatie in je leven, vraag hij, want hij helpt je daarmee. Hij is ook een ascendance master en hij is ook een engel van Atlantis. Als we bekijken de laatste en final energie, dat is die energie van de lucht-energie. En dit is fantastisch vanwege doordat we zijn in de laatste maand van het jaar. En dat is wanneer we kunnen spoelen manifesteren in ons leven. En dan pas in de spring, in de voorjaar, dan zie je wel dat winst en je droom begint uit te komen. Dus vraag gewoon de lucht om engel, liefde en vrede te stralen aan iedereen. En dat is fantastisch. Je hoeft geen cadeau te geven als je hebt het geld niet. Maar je kan even vragen om vrede in de wereld. Je kan even vragen om vrede in Nederland. Je kan even vragen dat iedereen heeft wat te eten in Nederland. Je kan even vragen om iets goed voor humanity, voor de mensheid. En dat is ook iets wat je krijgt, gewoon iets terug van de universe als je vraagt zulke dingen. Ik ga zeggen tegen jullie, ik stuur jullie heel veel liefde. En ik wens jullie een heel prettige Santa Claus, voor wie vieren Santa Claus. En een heel fijne kerst en een gelukkige jaarwisseling. En ik spreek jullie volgende jaar. Namaste.